Bernard, we hebben jullie vandaag een taart overhandigd omdat we een hele grote strijd hebben gewonnen. Kun jij nou nog eens uitleggen wat nou die 154 miljoen extra voor de sociaal advocatuur gaat betekenen voor onze rechtsstaat? Nou, voor onze rechtsstaat gaat betekenen dat met dat bedrag ontstaat een perspectief voor advocaten. Zij kunnen voortaan hun, de rechtszoekenden beter gaan bijstaan, hè, want zij krijgen een redelijke vergoeding voor hun werkzaamheden. En dat is echt gewoon heel erg goed nieuws. Want je moet je voorstellen, afgelopen jaar hebben advocaten eigenlijk voor een groot deel voor niets gewerkt. Het is een wonder dat er nog zoveel advocaten zijn die dat doen. Dat geeft ook aan hoe advocaten erin staan. Ze gaan echt voor die klant, ze zijn intrinsiek gemotiveerd. Het feit dat ze jarenlang onderbetaald zijn geweest, heeft hen er niet van afgehouden om de klanten toch te willen bijstaan. En dit gaat een perspectief bieden, want dat betekent ook dat voor jonge mensen die graag advocaat willen worden, dat ze perspectief hebben, dat ze ook dat ze hele mooie werk kunnen gaan doen. En dat ze dan ook de rechtszoekende die hulp ook bitterhard nodig heeft, dat blijkt keer op keer maar weer, dat ze die ook kunnen vinden en krijgen. En van een goed niveau, want dat is ook heel erg belangrijk. Ja. Dankjewel. Ja, dan stel ik de vraag toch nog even net iets specifieker. Wat betekent dit nou voor de mensen met een probleem? Hè? We noemen dat rechtszoekenden. Ja. Ja. Mensen die een advocaat nodig hebben. Waarom is voor hen nou dit extra geld cruciaal en belangrijk? Nou, omdat zij moeten geholpen worden met hun probleem. En dat zijn vaak complexe problemen. Dat kost veel tijd om ze daarmee te helpen. Advocaten moeten dat werk doen. Als die niet voldoende betaald krijgen, dan gaan ze simpelweg verdwijnen. Hè? Want het gebeurt nu al, je hebt een uittocht uit de advocatuur. Ze verdwijnen of ze doen het gewoon niet meer. Ze zeggen, uw zaak kost te veel tijd, ik kan hem niet meer voor u doen. Het is niet verantwoord. Ik heb ook een onderneming, ik heb ook een hypotheek die betaald moet worden. Sorry, ik kan het niet doen, ik zou het heel graag doen. Ik kan het niet. Nu, met dat geld, kan het wel. Ze kunnen nu zeggen, ik ga het gewoon doen. Het is geen probleem meer. Ik kan u die hulp ook geven. Dus voor de rechtszoekende is het heel belangrijk dat het geld komt, omdat die advocaat dan ook in staat is om die werkzaamheden te verrichten. Ja, ja. Zodat uiteindelijk meer mensen hun recht kunnen halen. Sowieso. Ja. En daar is het ons allemaal om te doen. Ja, en daar is het ons om te doen. Wat je nu ziet is dat mensen inderdaad moeite hebben om een advocaat te vinden. Dat wordt steeds ingewikkelder. Mensen zeggen, advocaat die zegt, ik doe het niet. Of nog erger, helemaal niet kunnen vinden. En dan gaan mensen het zelf doen. Nou, als mensen het zelf gaan doen, dan, we weten waar dat toe leidt uiteindelijk. Dan krijg je eigen richting. Dat is echt niet wat we moeten willen. Ja. Helder. Je bent al ontzettend lang met dit dossier bezig, namens de Nederlandse Orde van Advocaten, namens de advocaten in Nederland. Kun je iets zeggen over de strijd, zeg maar? Ik zei net 4 jaar, maar het is eigenlijk nog veel langer dat we hiermee bezig zijn. Ja. En over de acties en politiek en hoe heeft dat elkaar versterkt? Kun je daar nog iets over zeggen? Ik kan ook zeker wat over zeggen. Het loopt eigenlijk al meer dan 10 jaar eigenlijk al. En het is allemaal begonnen met de eerste kaasschaafmethode, langzaam en wat afschaven. En toen heel fors met Teven, die 85 miljoen wilde bezuinigen. En dat heeft enorm veel kwaad bloed gezet. We hadden natuurlijk al jarenlang moeten instemmen met verlaging, op een gegeven moment zelfs een bevriezing van de vergoeding. En vervolgens 85 miljoen bezuinigen, terwijl we dachten, er moet alleen maar geld bij, hoezo bezuinigen? Nou, gelukkig zijn er toen een aantal mensen in actie gekomen. We zijn gaan verbreden, de VSN en uiteraard de Vereniging Sociaal Advocatuur in Nederland als eerste voorop, met de NOVA erachteraan. Gezamenlijk in actie gekomen. We zijn zoveel mogelijk politici ook gaan benaderen om te kijken van jongens, dit kan toch niet waar zijn. We leven in een rechtsstaat. En wat zijn we aan het doen? We zijn de rechtsstaat aan het afbreken. Nou, langzaam maar zeker begon het besef door te dringen dat dit niet zomaar kon. En zijn commissies ingesteld. En dat is begonnen met de commissie Wolfsen en de commissie Barkhuizen. Die beide zeiden, we hebben op zich een functionerend stelsel. Maar er zitten een aantal ongerijmdheden in die eruit moeten, perverse prikkels. En het stelsel moet verbeterd worden. Toen kwam de commissie Van der Meer, want die ging doorrekenen wat de commissie Wolfsen had bedacht. En die kwamen erop uit dat als we wilden wat Wolfsen wilde, er 154 miljoen bij moest komen in 2017 of 2018. Want daar hebben we het over, dat was 4 jaar geleden. We zijn inmiddels 4 jaar verder, dus een hele poos verder. Er is niets in veranderd. De situatie is nog steeds complex. Sterker nog, we hebben de afgelopen jaren grote affaires voorbij zien komen. Zoals de toeslagenaffaire, maar ook nu weer met de UWV. Tal van issues geweest, waarbij je ziet dat mensen enorm in de knel komen. Moeite hebben met het vinden van rechtsbijstand. Geen advocaten kunnen vinden die hun kunnen helpen. Dat moet echt allemaal veel beter.
Dus met die 154 miljoen zijn we er nog lang niet. Het hele stelsel moet beter. Mensen moeten beter hun recht kunnen vinden. Nou, de huizen van het recht waar de SP mee komt, is denk ik een goed idee, waarbij het in ieder geval zichtbaarder wordt dat er een instantie of een plek is waar je naartoe kan als je je recht wil halen. Dat zou een hele mooie opsteker zijn, een fysieke plek. Niet dat digitale, dat hebben we ook echt nodig, maar we kunnen niet zonder. Ja. Mooi. Ja. Hey, misschien dan tot slot. En kun je mijn vraag in je antwoord verwerken zo dadelijk. Hebben jullie ook een beetje gesteund gevoeld door de politiek? Ja, als het over de politiek gaat, hebben we ons zeer gesteund gevoeld door de SP. Omdat de SP samen overigens met GroenLinks elke keer keihard heeft gestreden voor de rechtsstaat en de rechtszoekende en de sociale advocatuur. We hebben enorm veel steun van ondervonden, want we stonden heel vaak alleen, zeg maar. En gelukkig hadden we wel een gewillig oor bij de politiek. En dat heeft resultaat gehad. Want uiteindelijk is Kamerbreed gevonden dat er echt iets moest gaan gebeuren. En daar ben ik heel blij mee. Dus dank ook aan de politiek en in het bijzonder aan de SP. Ja. Dankjewel. Nogmaals van harte gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja. Bedankt. Oké. Ja.